Goeien en welkom bij het Politbureau, het wekelijkse politieke programma van Omroep Friesland. Uw gastjoen is wethouder Sjoerd Feitsma van de gemeente Ljouwert en we hebben het over culturele haardstad 2018. The city of Leeuwarden. Het is al haast bij Fjouwerjelien dat bekend wordt dat Friesland, Friesland, culturele haardstad van Europa wordt. De vreugde wie grut, maar doe waard het wat stil. Het wie deert van plannen meidje en jilt inzamelen. Dat voel net ta en de kritiek die nam ta. Het voorlopige resultaat is dat de provincie en de gemeente Ljouwert extra jilt in het barren steken en dat ze een deal van de regie op haar nemen. Ja, welkom in het Politbureau, Sjoerd Feitsma, wethouder in Ljouwert. Jim als gemeente en de provincie nemen de regie oer. Jullie hebben ingrepen. Is het paniek? Nee, het is zeker geen paniek. Wat wij vorige week gepresenteerd hebben, zijn een soort pakket van maatregels. Daar ben we al een skoft mee dwaande. We hebben zo rondom de Christ met elkaar in gesprek raken over de situatie bij culturele haardstad. We hadden toen even een van, lezen we nog op schema? Want dat doet natuurlijk een uur van tevoren, want dan moeten de dingen wel clear wezen. Het antwoord was dus eigenlijk nee. En we hadden toen even een intern vanuit de gemeente, de provincie en culturele haardstad van nou, hoe ziet het programma er nou uit en komt dat nog hoe in met de financiën? Dat is een soort audit dien. Dat wie dus net zo. Op basis daarvan is er een vervolg-audit dien. En toen ben wij in feite tot de conclusie kwamen dat het nodig is om zeg maar, wat extra yield vanuit provincie en gemeente naar culturele haardstad om te wennen om de programmering rond te krijgen. Ja, maar ik straks wat meer over zeggen. Dat is natuurlijk wel wat, hè? Want de programmering, het financiële aspect daarvan, wie net rond, sponsoren, hinjem te kwad, dan kan je toch zeggen dat zo'n stichting het werk net goed in heeft en dat ze nou onder curatelen van provincie en gemeente stelt bent. Nee, zeker. Die worden ze ook absoluut net broeken. Wat mij de stichting opraad is, en dat is al vlak na dat prachtige filmpje wat we kregen, Sjoen, in Ljouwert opname bij de uitslag, is dat wij met hun opraad hadden dat ik een cent uitgeef wat ik net binnenkomt. En dat is ik Bart. Dus er is in principe geen financieel probleem bij de stichting Culturele Haardstad. Maar er moest wel yield bij. Nou goed, we gaan natuurlijk zien naar het programma voor 2018 en ik de ambities die wij zelf hebben als oerheden, dus provincie en gemeente, voor de periode daarna. Dan hebben we door de Saneemde Legacy. En dat totaal, dat pakket, is vorige week naar de steden en naar de Riertago. Maar als je het hebt over, het is net onder curatelen stelt, die worden we ook aan het gebruiken. Hoe wil je het dan wel nemen? Dat probeer ik uit te lezen. Maar zit het te zien per woorden? Want zo komt het wel over. En beeldvorming is natuurlijk in dit geheel ook altijd heel belangrijk. Nee, beeldvorming is ontzettend wichtig. Dus ik ben blij mee dat ik hier nou even vertellen kan hoe het in elk geval, wat u zo onbelangrijk als oerheden, en zeker vanuit de gemeente Ljouwert, vorige week bebracht is. Het is een ingewikkeld project. Het project is al jaren ondergang. In feite ben we er al mee begonnen in 2008, 2009. We gaan een bidboek maken. In dat bidboek zit een begrutting. Nee, hoe de hele skier is net uit dan. De vraag op dit moment is het onderschat? Nee, er is niks onderschat. Nee. Maar dan snap ik net dat er ingrepen worden. Maar hier, misschien met het oorzissen, die stichting het wel als stichting dan matten. Of hier je als provincie gemeente al vanaf het begin dit volgen wat je nou naar hem taloeken. Nou, ik denk wel dat het goed is om even aan te gaan dat het altijd zo is dat een stichting de culturele haardstad organiseert. Dat is een eis zeg maar, vanuit Brussel en op zich is dat prima. Die stichting beschikt over de artistieke kwaliteit om het te dwaan. Nou, dit is dan verantwoordelijk geweest voor artistieke kwaliteit. Dat ben ik nog steeds. Dus ik als het gaat om de fonteinen en om Roy de Luxe, want dat gaat nou qua regie, heel logisch, gaat het naar de gemeente en naar de provincie toe. Maar die stichting die bloedt natuurlijk wel verantwoordelijk voor de artistieke kwaliteit. Ja, maar dus ik kan eerst van Brussel. Dat het artistieke gedeelte bloedt bij de stichting. En hier net zo wezen mag dat je hem van meta van ons zijn hebben. Wij doen het organisatorische, wij doen het facilitaire gedeelte. En bedenk je maar wat je hem een artistieke plan bedenken wil. Want het is nog al zo'n maand voordat het begint, 2018. Dit is wel redelijk let. Nee, dit is net let. Het is eigenlijk precies het moment om dat te doen. Wat wij dienen hebben, voor de Christ, rondom de Christ, is gewoon leidt het programma op schema, lezen de financiën op schema. Gruttendeels is dat zo. Even voor de duidelijkheid, er is een begrutting versteld in het bidboek in 2003 van zo'n 20 miljoen euro. Dat is nog steeds de begrutting op dit moment. En we hebben geconstateerd, maar het gaat maar om een heel iets stukje van het totaalbedrag, dat om commitment uit te gaan om die producers van 2018, want dat moet komende simmer, moet dat gebeuren, want oors door ze wat oors in 2018, dan ben ik gewoon bedrijven die een contract hebben om iets te doen in 2018, moet er nog ongeveer 1,74 bij. Op een bedrag van totaal 20 miljoen. En dat dus dat even dus voor de nooit. duidelijkheid. Je neemt dus ik de hier van Tafsjug van de stichting ik niet weer al, want je zoon ze kennen van hier dat ik jij er om elkaar te kennen met je.
Nee, maar wij gaan natuurlijk gesprekken houden met alle partijen die je bij Annex binnen. Dat is Culturele Haardstad in de vorm van de directie daar. Maar ik natuurlijk producers die daar bezig binnen. Hè, want die kunnen inschatten wat Wolle net ken. De Rie van Tafersjoch en provincie en gemeente. Dus het is een heel mooi pakket van maatregelen. Wat droegen we toch die drie partijen? Maar de Rie van Tafersjoch, daar zit toch maar zienswijze. Hier eigenlijk volle jeder aan de bellen loekematten en zezematten. Van dit komt op deze manier net goed. Ik zou net weten waarom dat zou wezen zo. Omdat het hun taak is. Ja, maar wij zijn natuurlijk altijd in gesprek geweest met de stichting. Ik met de Rie van Tafersjoch. Wij gaan roen om de Christ. En het hier te krijgen met wat dingen die dus eens elkaar binnen. Hè. Dat is bijvoorbeeld het verhaal vanuit de BTW. Vanuit het ministerie is onjoen in 2013 dat het heger wezen zou dan het feitelijk weer. Dat geldt ik voor de EU-bijdrage. En dan ben je nog wat zaken rondom sponsoring. Dat is wel even relevant. Ingewikkelde financiële situatie natuurlijk heet maar te krijgen. Maar als je alles weer ronddraaien richting de Friers. Communicatie. Ja. Je kan wel zeggen, alles is goed op de planning. Projecten beginnen erin, er is nog financiële zekerheid. Alleen de Friers merkt er net volle van. En hoe kan je ook draagvlak creëren als de beeldvorming van de Friers net goed is, wat de culturele Haardstad ombelangt? Kijk, omdat het om Minskip gaat. Ja. Nou ja, goed, ik denk wat heel wichtig is, en dat zit ik in het pakket wat wij nou naar de Rie en naar de Steden stuurd hebben. Dat gaat vooral om de projecten die het vanuit de Minskip zelf komen. Dus er zit nou een heel soort nadruk, zeg maar. Net alleen nog op de grote evenementen die het volgend jaar van buiten naar Friesland daar komen. Want dat maar natuurlijk ik. Maar juist de evenementen die het van onderop kwamen binnen. Een voorbeeld daarvan is bijvoorbeeld Stormruiter. Ik in de studio West vorige weken. Wij gaan het keren met de provincie van Zwartje. En zoals het nou liep, ik maar een landelijk fonds. Of wij zeg maar een soort waarborg kennen dat soort producenten ik onder slag kennen. Want dat ben geen professionele bedrijven. Laten we het samen zeggen. Want een heel soort theaterproducenten die hebben gewoon al een buffer. Want die doen het al jaren. Dat geldt net van dit soort meerskipsprojecten. Want dit is eens van het eerst dat ze doen. Lokale dingen. Lokale dingen die echt heel grut worden binnen. Wordt het dus geen elitefeestje der mooie Feitsma? Want dat is wel het gevaar en de angst wat bij sommige mensen leeft. Nou, het wordt sowieso uit het HU 2018 een feest voor iedereen. Dus dat zijn de Friesen, dat zijn de Ljouwerters, iedereen in deze provincie, de Nederlanders en toeristen. Het is goed mooi wezen om te voorkomen dat de elite weer op het eerste plak op een mooie tribunes en een mooie stoelen krijgen. Dat je de Friesen die dus uiteindelijk mij betellen moeten om dit feest en nog wat meer mij betellen moeten om dit feest, om die voor ons te zetten? Ik ben het er helemaal mee eens. Ja. Nienke Rick Sukema, hij ongetwijfeld ik wel lezen. Die had een interview op Feesters van Friesland. Die zei ik eigenlijk dat het project met die Giants, Royal Deluxe, die reuzen. Ja, is dat nou wel een project wat goed is voor culturele Haardstad hier in Friesland? Want het is ook rondom in de wereld. Ja, dat snap ik. Hè. Dat snap is dat een prestigeproject wat niks met Friesland te krijgen? Nee, het is geen prestigeproject. Ik snap het wel. Ik denk net dat het hele programma zou wezen had. Dus er zijn een peer van dit soort projecten. En die hebben we in feite geprogrammeerd omdat we weten dat er een heel soort publiek op aankomt. Dat is natuurlijk relevant. Hè? Want ik zijn, het is economisch moet het ik renderen. Nou, dit is daar één van. Ik wie een paar weken toevallig nog bij Meeskert, nou net toevallig, want ik in een uitspraak de Rotterdam festivals. Die ben ons zo'n terug met dit soort dingen bezig. En die ben stik jaloers. Maar het is hun nog nooit slagen om deze productie naar Rotterdam te halen. Hetzelfde geldt voor Amsterdam. Dit is de eerste keer dat dit evenement in Nederland te zien is. En zeker ik van dit volume, want zo had het in Antwerpen ik nog nooit in. Dus ik ben heel grut dat we in 2018 een mix hebben van eigen producties, meerskipproducties en een paar van dit soort grutte Europese producties. Nou, en nog een jaar hier te gaan. We zullen zien, we komen het niet nog wel eens, ik in dit programma, op dat culturele Haardstad hier verhaal waarom komen kennen. Prima. Laten we eerst eens even zien hoe Gerco van Beek dit verhaal als cartoon voor u maken heeft. Sjoerd Vijsma het de regie volslaan inhouden. Nevens dus cartoonist Gerco van Beek. Sjoerd Vijsma, wethouder in jou, stieg dank voor je komst naar het politbureau. En Bleu voor u en voor Friesland nog even een skofje beschikbaar. Nou, dank u wel. Het politbureau is er takkenweek weer. Bedankt voor het zien en graag ontdaan.